Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. En ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen die gaan als groet van de gemeente naar Siebe Tolsma in avondrust, Makkum. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is voor de kerk. Onze voorganger is vandaag dominee Reense Jetsinga uit Groningen. Lector is Evert Bruinsma en onze organiste is Tineke Gredanus. Volgende week zondag om 7 juli is het dan, is er een tentdienst in Achelen. Ons intoslied is Psalm 92, de versen 1, 2, 3 en 4. En we zingen dit indien mogelijk staande. Na de dienst is de koffie drinken. En dan wensen we u een gezegende dienst toe.
Barmhartige God, jou die uw leef hebben, zat wij binnen. Die het wit van uw langst naar jou. Die dus roept en dus iepend van nijlippen in jou jocht. Trouw binnen jou, eeuwige teken van hoop. De vrede van God, uw hemelsgeheid, van Jezus Christus, de Zoon, in de meerschap met zijn Heilige Geest, is en blijft mij us allier. Zijn vrede is er. Amen. Wij willen samen bidden. Eeuwige onze God, wij horen het. U verlaat ons niet. Dat is ons houvast. Dat is de uitgestoken hand waaraan we ons optrekken. Maar het lijkt soms zo heel anders te zijn. En dat zeggen we ook eerlijk. Want immers, veel blijft in duisternis verscholen. Antwoorden kunnen geblokkeerd zijn. Terwijl ze voor ons nu juist die ene wenk kunnen zijn. Dat echte bemoedigende woord. Ja, we weten het. Het leven is een geheim. Een grote vreugde. En soms een intens verdriet. Maar het wordt niet zomaar geleefd. Want u heeft er een bestemming voor. U breekt het open voor de louterende en de troostende kracht van uw geest van liefde. Wees bij hen die hier vandaag niet kunnen zijn, maar graag hadden willen komen. Zich verbonden weten met uw gemeente. Geef ons moed. Doorbreek ons wantrouwen en onze eenzaamheid. En neem als het kan de radeloosheid weg in deze wereld. En geef ons een steun in de rug. Zegen ons in deze dienst. Amen. Onze lofprijzing is lied 864. 864, de versen 1, 4 en 5.
Wij bidden het gebed van de zondag. God, ook op deze zondag zijn wij hier. En we bidden dat wij de woorden die wij lezen, zingen en spreken, dat het woorden mogen zijn die ons bemoedigen, die ons troost geven. Want er is in ons leven zoveel wat op ons afkomt, wat we soms ook helemaal niet kunnen plaatsen. Sterk ons door uw woord, geef ons kracht en schenk ons uw genade. Inspireer ons in deze dienst. Dat bidden wij door Jezus onze Heer. Amen. De psalmlezing is eveneens uit de psalm die we zo pas hebben gezongen, psalm 92. Vandaag in de psalmen anders. Bomen zijn door God gemaakt tot zijn wachters in het zaailand. Diep geworteld, recht geaard. In de morgen, in de avond prijzen wij uw grote naam. God van trouw en God van liefde, rots van ons belaagd bestaan. Peilloos, diep zijn uw gedachten, opzienbarend is uw werk. Zie hoe dwazen stuurloos raken, want uw licht is hun te sterk. Onrechtplegers gaan te gronde, wreed verstikken zij elkaar, als het onkruid in het onland, land van smiecht en leugenaar. Dat wij groeien in uw voorhof, als platanen op het plein, waar het recht zal zegevieren, waar wij uw getuigen zijn. Bomen zijn door God gemaakt, tot zijn wachters in het zaailand, diep geworteld, recht geaard. Tot zover deze psalmwoorden. Dan zingen we nu lied 807 voordat de schriftlezingen gehouden zullen worden. 807, de versen 1, 2, 4 en 6.
Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit Ezechiël 17, vers 22 tot 24. Dit zegt God de Heer: Ikzelf zal uit de top van de hoge ceder tussen de bovenste takken een teer twijgje wegplukken en dat zal ik planten op een hoge en verheven berg. Op de hoogste berg van Israël zal ik het planten. Het zal takken dragen en vruchten voortbrengen en een prachtige ceder worden. In die bomen, in de schaduw van zijn takken, zullen vogels wonen, alle soorten vogels die er zijn. En alle bomen op aarde zullen beseffen dat ik, de Heer, het ben die een hoge boom velt en een kleine boom doet groeien, die een gezonde boom laat verdorren en een verdorde boom weer laat bloeien. Wat ik, de Heer, gezegd heb, zal ik doen. Markus 4, vers 26 tot 34. Gelijkenissen over het koninkrijk van God. En hij zei: het is met het koninkrijk van God als met een mens die zaad uitstrooit op de aarde. Hij slaapt en staat weer op, dag in, dag uit, terwijl het zaad ontkiemt en opschiet, ook al weet hij niet hoe. De aarde brengt uit zichzelf vrucht voort, eerst de halm, dan de aar en dan het rijpe graan in de aar. Maar zo gauw het graan het toelaat, slaat hij er de sikkel in, omdat het is tijd voor de oogst. En hij zei: waarmee kunnen wij het koninkrijk van God vergelijken? En door welke gelijkenissen kunnen we het voorstellen? Het is als een zaadje van de mosterdplant, het kleinste van alle zaden op aarde, wanneer het gezaaid wordt. Maar als het na het zaaien opschiet, wordt het het grootste van alle planten en krijgt het grote takken, zodat de vogels van de hemel in zijn schaduw kunnen nesten. Met zulke en andere gelijkenissen verkondigde hij hun godsboodschap, voor zover die konden begrijpen. Hij sprak uitsluitend in gelijkenissen tegen hen, maar wanneer hij alleen was met zijn leerlingen, verklaarde hij hun alles. We zingen lied 923, vers 1, 2 en 3.
Beste mensen, zusters en broeders, klein beginnen om een goed en een schitterend resultaat te kunnen krijgen. Van klein naar groot. En dan heb je ook nog het vertrouwen nodig dat het goed zal komen. En is dat nu wat Jezus bedoelt en wat Jezus zegt, wanneer hij deze gelijkenis aan ons vertelt? Dat onooglijk kleine mosterdzaadje, het kleinste van alle zaden. Een zaadje van tussen de 1 en de 2 millimeter. Dat wij als mensen zo op onze eigen plek kunnen bouwen, dat we kunnen groeien in de richting van vrede en gerechtigheid. En waar we ook kunnen bidden, uw koninkrijk komen. Het Onze Vader, waar ik onlangs ook van zong, in de ecumenische gemeenschap van Terzee, waar ik samen met onze dochter Nienke naartoe was een week. The kingdom of God is justice and peace and joy in the Holy Spirit. Met veel jonge mensen bij elkaar in die gemeenschap. De vreugde dat je jouw steentje mag bijdragen aan vrede en recht. En wij, hoe reageren wij daarop? Wij zeggen dan, ja, dat is mooi, dat is prachtig. Maar de vraag daarbij is wel, hoe optimistisch ben ik? Hoe optimistisch zijn u en ik levend in deze wereld met alles wat daarin gebeurt? Zoveel onheil, zoveel angst en zoveel verwarring. Romano Guardini, die een boek heeft geschreven over het Onze Vader, naast talloze andere schrijvers. Hij is heel erg onthullend in dat boek en heel erg indringend in zijn taal. En over uw koninkrijk komen, daar lees ik dan bij hem de invloed van de omringende christelijke cultuur en traditie is aan kracht aan het inboeten. De eenzaamheid in het geloof zal verschrikkelijk zijn en worden. Want de liefde zal uit de algemene denkwijze van de wereld verdwijnen. Mensen zullen die niet meer begrijpen en niet meer kennen. En in dat verband noemt hij dan ook de profetische woorden die Jezus gebruikt in het Mattheüs-evangelie hoofdstuk 24. Daar zegt Jezus, de ongerechtigheid vermenigvuldigt zich en de liefde onder de mensen zal verkillen. En als je die woorden hoort, dan denk ik van, en is dat dan onze werkelijkheid? Leven wij met z'n allen toe naar zo'n scenario of zijn we daar al naartoe op weg? Realiteit is volgens mij wel dat ook wij geloven in een wereld waarboven zich niet altijd die blauwe hemel bevindt. Niet een stralende zon elke dag. Ook wij mensen beleven een wereld die af en toe in donkere, pikdonkere wolken is gehuld. En wat wij mensen elkaar aandoen, in het klein en in het groot, wij weten het. De contrasten zijn levensgroot. Wij kennen ze en we weten het. Mensen die in het duister terechtkomen, daar hun strijd voeren, ook hun geloofsstrijd. En ik ben vast ook niet de enige die denkt, mijn hemel, wat is er in deze wereld allemaal niet aan de hand? En wat is onze samenleving complex? En lukt het mij, ja lukt het ons, om vast te houden
aan die belangrijke christelijke opdracht om zo een getuigenis in deze tijd te kunnen geven en dat we blijven strijden en waken om de moed erin te houden. Dat we blijven hopen ook, dat ook. Ik las een vers van Charles Péguy, die ik verder niet ken. Das Tor zum Geheimnis der Hoffnung. En hij zegt, het geloof ziet wat er is in tijd en eeuwigheid. De liefde heeft lief wat er is, God en de naaste. Zoals het geloof ziet, God en de schepping. Maar de hoop heeft lief wat men zijn zal in tijd en eeuwigheid. Zij, de kleinste, trekt alles met zich mee. En zo ligt dan deze zondag die gelijkenis van het mosterdzaadje in ons midden. Wanneer Jezus spreekt over die verhouding tussen God en mensen, dan kiest hij ervoor om dat steeds in gelijkenissen te willen uitdrukken. En heel vaak gaat het daarbij ook over gewassen, zogezegd organische beelden. En waarom nu die keuze? Volgens mij doet hij dat om ons als mensen te waarschuwen tegen elke vorm van gewelddadigheid in de omgang met elkaar en onszelf. Alles wat hij belichaamt en zegt is zo geheel anders dan waar fanatieke lieden in deze wereld ons toe oproepen. Voor hem wordt het hemelrijk niet bevochten niet veroverd door titanen en machtswellustelingen. Wanneer hij spreekt over de macht van God in ons leven, dan zegt hij, en het is daarmee als een mosterdzaadje, onbeduidend klein en waar niemand ook een cent voor zou geven. En toch groeit het op en het wordt zo groot dat de vogels van de hemel er hun nest in kunnen bouwen. Of het is zoals bij een boer die gezaaid heeft. Hij weet zelf niet hoe het rijp zal worden. Hij zaait alleen, dag in, dag uit. Zonder zijn toedoen groeit het zaad. Om ons duidelijk te maken wat Jezus bedoelt, wat hier de gelijkenissen de diepe betekenis van zijn, horen we ook die woorden van de profeet Ezechiel. Want wat doet Ezechiel om ons als mensen iets duidelijk te maken? Dat is de man die bekend is geworden als profeet met zijn af en toe opzwepende betoog. Hij weet het te zeggen. En wat hij als profeet voor ogen ziet, dat is een ineenstorting die al lang is begonnen. En je proeft zijn hartstochtelijke kracht in die woorden, maar ook zijn smartelijke woede, ja zijn vertwijfeling over die werkelijkheid dat de schepping van God dreigt te gronde te gaan. Herders die hun schapen in de steek laten. Hij spreekt over slecht leiderschap. En hij houdt ons als mensen een spiegel voor. Kijk maar eens goed, kijk eens in die spiegel en zie eens wat er van ons als mensen terecht is gekomen. En als we dat horen in 2024, ja dan zeg je in eerste instantie, hoe actueel kan het zijn? En ook hij gebruikt alle mogelijke beelden. De bomen komen steeds vandaag in de liederen en de lezingen terug. Hij spreekt van de koninklijke cederboom, de 2 adelaars, krachtig. En hij spreekt over een verdorde wijnstok. En dat alles is een verwijzing naar de situatie
waarin Ezekiel zijn volk ziet verkeren. Er wordt dood en er wordt verdriet gezaaid. Elk sprankje hoop wordt met de kop ingedrukt. En als wij dat zo horen, dan weet je dat die situatie niet uniek is. Want ook wij in onze hedendaagse wereld, wij kunnen genoeg plekken aanwijzen, steeds opnieuw, waar mensen kapot gaan, terwijl machten vechten om die hegemonie. En hoe moet je dan het tij keren? Want dat is wel de vraag natuurlijk. Moet je een donderpreek houden dan? En zal dat dan effect houden? Ik denk zelf van niet. En toch is er dat diep menselijke verlangen bij ons naar een menselijk bestaan, waar mensen tot hun recht kunnen komen, waar mensen merkwaardig kunnen leven. Ja, dat het ons, kun je zeggen, dat het ons lukt om ons voor zo'n bestaan in te zetten met elkaar. Zoals die dichter van de 92e psalm. Ook hij houdt ons die spiegel voor. Hij vergelijkt de rechtvaardigen met bloeiende palmbomen, hoog en recht als de ceders van de Libanon. En ook in het evangelie van Marcus is sprake van groei en van bloei. Zelfs vanuit dat kleinste zaadje dat geplant wordt, ook daaruit kan Gods koninkrijk groeien. Zelfs zo dat de mens die op God vertrouwt een bron van voedsel is en kan zijn voor andere mensen. En in de schaduw van zo'n mens is het voor een mens en voor een dier goed toeven. En daarom ligt die vraag voor ons steeds opnieuw, keer op keer. Zijn wij bij alles wat wij horen en zien, bij alles wat we om ons heen zien gebeuren, zijn wij toch optimistisch gestemd? Of is het pessimisme verreweg overheersend? Als u het gisteravond gezien hebt, Erik Scherder, hij had het ook over die optimistische kracht die je verder kan brengen in het leven. En Dietrich Bonhoeffer, de verzetstrijder, zegt in zijn benarde positie in 1944, optimisme is een levenskracht. En dat raakt mij, dat spreekt me echt aan. Maar ik lees ook allerlei andere uitspraken. Zoals vorige week in het dagblad Trouw, waarin Midas Dekker zegt: persoonlijk zal ik iedereen aanraden om maar pessimist te worden. Want het gaat me aan het hart. Ik zie de wereld onder mijn ogen in puin zakken. En ik weet het is allemaal geen onzin wat hij zegt. Want ook wij weten, er rinkelen nogal wat alarmbellen op dit moment. Als wij het hebben over onze toekomst, maar zeker als we kijken naar de komende generaties. Hoe moeten zij weer in deze wereld kunnen leven? Dan is het zorgwekkend, ja. Maar is het nu alleen maar wanhoop? Ik wil me vanuit die Bijbelse boodschap toch steeds proberen te verbinden aan die solidariteit. Want daar gaat het om. Als ik de woorden van Jezus goed in mij probeer op te nemen, hoe hij zich solidair verklaart met kwetsbare mensen. En dat we niet achteloos aan elkaar voorbij gaan, die boodschap. Wat ons gezegd wordt door hem, dat is een eye-opener voor de nood en voor de zorg, voor de naaste die naast ons gaat. En het klopt. Wij kunnen niet de nood in deze wereld en van ieder mens op onze eigen schouders nemen.
Dat gaat niet lukken. Het wordt ook van niemand gevraagd trouwens. Maar het gaat daarbij wel om onze eigen plek. Voor Jezus hebben de kleine dingen juist die grote betekenis. Dat horen we, dat nemen we tot ons in die geloofsgemeenschap waar wij deel van uitmaken en waar we ons mee verbonden voelen. De plek, tegelijk de plek, de verbinding met God en die tussen mensen onderling, want die staat centraal. De plek waar wij geïnspireerd worden en waar we kracht en bemoediging mogen opdoen. Waar Gods liefde, zo moet je denk ik ook zeggen, waar Gods liefde ons steeds nabij is. Hoop, wanhoop, optimisme, pessimisme. En ik zei het al, Bonhoeffer schreef het 80 jaar geleden. Optimisme is een levenskracht. En hopelijk wordt die ons steeds door God opnieuw geschonken. Amen. Dan zingen we nu lied 836, vers 1, 2 en 5.
In de stad Groningen en niet alleen daar zijn nogal wat gemeenten bezig om met elkaar te spreken, wat geloven wij nu eigenlijk? Je kunt de klassieke geloofsbelijdenis als uitgangspunt nemen, want die hebben we al heel vaak gehoord, gezegd en ook daarbij aangesloten. Maar het is ook goed om juist in deze tijd met elkaar een gesprek te hebben, wat geloven wij nu eigenlijk? In lied wat we nu zo meteen gaan zingen uit Zangen van Zoeken en Zien, is geprobeerd om dat geloof opnieuw onder woorden te brengen. En dat willen we nu ook met elkaar voor zover mogelijk staande zingen. Wij geloven in het leven uit de duisternis ontwaakt. Er is nu een herdenking, dat misschien is het goed om nog even te blijven staan.
Waas die 26 juni is verstaan, Maaike Broersma Tuninga, in de ordens van 84 jaar. En boven de berouwbrief daar staat de leefsten loslitten om de leefsten waarom te zien. Voor altijd thuis. Us bijzondere mem en beppe, Maaike Broersma Tuninga. Binnen in Wommels op 29 april 1939 en verstonden in Bolsward op 26 juni 2024. 52 jaar trouwd werd met Albert Broersma. Mem en squam mem van Arendtje in leefde vol op het ondenken van Jetske en John en Beppe van Jildo en Eva, Marit en Stefan en Welmoed. Het afskeer is komende die om 2 uur in deze kerken. En gelegenheid om te condoleren is van haar jelwie 2. Ontsluitend wordt Maaike dan hier in Arem te half gebracht. Wij wensen Jetske en John en de Beppersissers Gods kracht en treesta. Laat dus nou een moment stilwezen om Maaike Broersma Tuninga te bedenken. En ontsluitend zongen we Psalm 42, vers 1. Wij willen samen danken en bidden. Eeuwige onze God, wij danken u dat u ons leven draagt. Dat uw vleugels over ons zijn uitgespreid. Met uw liefde en uw kracht. Zodat wij mogen leven onder uw hoede. En schuilen in uw trouw. Doe ons vertrouwen dat u er bent. Ook wanneer het lijkt dat u aanwezig zou zijn. En wij danken u bovenal voor Jezus uw Zoon, in wie u zich met hart en ziel aan ons hebt verbonden. In zijn naam gedenken we allen die het moeilijk hebben.
Mensen die bij ons horen en om wie wij zorgen hebben. En vandaag denken we in het bijzonder aan de kinderen van Albert en Maaike. Jetske en John en hun kinderen. Wees bij hen met uw kracht. En ook bij het afscheid van aanstaande dinsdag. We bidden voor alle mensen die rouw dragen. Mensen die opzien tegen de dag van morgen. Allen die voor een grote ingreep staan. En de mensen die moeten leven met de wetenschap dat geen genezing mogelijk is. Laat hen ervaren dat ze er niet alleen voor staan. En wees hen nabij. Zegen de harten en handen die voor hen zorg dragen. En laten zien dat u hart heeft voor uw mensenkinderen. Een God overvloedig in liefde. Help ons mee te leven met allen die op onze weg zijn gesteld. Leer ons meten met de maat van de ruimhartigheid. En we bidden u voor uw geloofsgemeenschappen, waar ook ter wereld. Dat zij de droom van een bestaanbare aarde voor alle mensen niet prijsgeeft. De kleine stappen op weg naar uw rijk van vrede en gerechtigheid, dat wij ze niet veronachtzamen. En dat we blijven speuren naar verhalen van hoop. Hoor ons daarom ook nu, wanneer we in stilte persoonlijk tot u komen en zeggen wat geen ander voor ons onder woorden kan brengen. En zo brengen we dan onze gebeden nu bijeen in de woorden die Jezus ons geleerd heeft. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Dan is er nu gelegenheid om uw gaven te geven. Ons slotlied daarna is lied 512.
Het wie weer heel mooi om als oud-armer hier de dienst te verzorgen. Het docht mij zelfs, ik goed. Vertrouwd plak, oza vertrouwd. Gaan we dan van hier, trouw aan onze opdracht in vrede en bidden we elkaar God zegen toe. De eeuwige zegen u en behoede u. De eeuwige doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De eeuwige verheffen zich zijn aangezicht over u en geven u vrede.